Vandaag is het 20 jaar geleden dat we met de Lellebel op het Rokin op Eenoog een wervelend optreden gaven. De trouwdag van Willem-Alexander en Maxima, die we live konden meemaken. De boksen stonden naar buiten gericht en we hingen uit de grote openslaande ramen om ons een playback te doen. We hadden veel publiek en er verschenen later ook foto's van ons in de story en in de privé. AT5 deed ook verslag, die waren ook naar boven gekomen. Plots viel de politie binnen. We moesten meteen stoppen. Er mocht geen versterkte muziek langs de route van de Gouden Koets te horen zijn. Teleurgesteld zijn we toen maar gaan flyeren op het Rokin voor ons kroningsfeest dat in de Lellebel werd gegeven. We hebben nog wel foto's gemaakt met de lookalikes van het koningspaar. Afijn, een stukje historie waar ik met weemoed aan terugdenk. Maar we waren gebleven met het Tante Dees alfabet met de letter S. Tante Dees heeft aan meerdere musicals haar medewerking verleend. Zo was daar rond 1992 de musical Holly Gay Inn van de Sister Company. En rond 1995 de musical Tour Méchant van de Les Sacresseurs. Deze travestiegroep werd uitgenodigd om proefopnames te maken van het programma Het is weer feest. Dit was niet voor het echi, maar om aspirant programmamakers en cameramannen en vrouwen ervaring op te laten doen. Afijn, op naar de studio met Sylvia Moos en de sterspelers Babette Lafayette, Fabiola Vibratio, Desiree Dello Stiletto. Nou, ik hoop dat jullie genieten van dit nieuwe filmpje van het alfabet van Tante Dees. En graag liken en van commentaar voorzien. Morgen of overmorgen is de letter T aan de beurt. We komen steeds dichter bij de X. Dat wordt weer een moeilijke. Daar heb ik niks van. Dus maar weer gauw iets verzinnen en opnemen. Bedankt voor het kijken. Oh, we ain't got a barrel of money. Maybe we're ragged and funny, but we travel along, singing a song, side by side. Don't know what's coming tomorrow. Maybe it's trouble and sorrow, but we travel the road, sharing our load, side by side. Through all kinds of weather, what if the sky should fall? Just as long as we're together, it doesn't matter at all. Well, they all have their quarrels and parties. We'll be the same as we started, just traveling along, singing a song, side by side. See that sun in the morning, beaming over the hills. I'm pretty sure it always has, And it always will. well, that's how I feel about someone, and somebody feels about me. We're sharing love with each other, and that's the way it's gonna be. Oh, we ain't got a barrel, oh, we ain't got money. Maybe we're ragged and funny, but we travel, taking us all side by side. Don't know what's coming tomorrow. Maybe trouble and sorrow, but we travel, sharing our travel, side by side. Through all kinds of weather, what if the sky should fall? If the sky should fall, yes, we'll be together, yeah. It doesn't matter at all. Well, they all have their quarrels, they have their woes. We'll be the same as we started, just travel, side by side, side by side. Vandaag is het 3 februari 2022. Vanavond doe ik de karaoke met José en Sugi. En vandaag post ik ook weer een nieuwe letter, de T. Toen we als Trava's uit de Lellebel en uit de Montmartre deelnamen aan het programma De Zwakste Schakel van Zasia Morali,
werd aan mij de vraag gesteld: wat is een drankje dat ook de 20ste letter van het alfabet is? En dat was natuurlijk de T. In 2016 tijdens de Europride deed Lellebel weer mee met de Kennelparade. Karel had gezorgd dat de Aalsmeerse bloemenveiling sponsorde. De Lellebel zelf en de boot waren één grote bloemenzee. Het leek net een bloemencorso. Fantastisch was dat, zo mooi om te zien. We hadden ook een lied ingestudeerd dat op de boot luidkeels werd meegezongen. Grote plakkaten langs de zijkant van de boot, zodat mensen aan de kant ook mee konden zingen. In de studio bij Marc-la-Chapelle werd het lied in etappes op de gevoelige plaat vastgelegd. Yvonne Mandigers begeleidde het gelegenheidskoor bij een opname in de Lellebel. Hierbij de studioopname met beelden van de botenparade op de grachten van het mooie Amsterdam. Morgen of overmorgen post ik de letter U. Oh jee, ik zie dat het ook nog een moeilijke wordt. Suggesties? Veel plezier met het filmpje en graag liken en van commentaar voorzien. Groetjes, Hans, Tante Dees. Bravo, bravo, travestietelie. Lesbo, homo, hetero en je ziet er komen langzaam uit de kast. Je wordt er en zo blijven haast. Werkelijk gaat voorop, dat zit als nog zo veilig haast. Ik ben op allerhande toffe parties introduceer. Met lui van verschillende plumage, holladier. Ze zitten veel te strak, al die corsetten, ja dat is waar. Met extraordinaire feesttoiletten, ja reken maar. Bravo, bravo, travestietelie. Lesbo, homo, hetero en je ziet ze komen langzaam uit de kast. Je wordt door hen zo blijven haast. Een trekking gaat voorop, dat zit was nog zo veilig haast. Met sexy nylonkousen, jarretellen, de dansvloer op. Met blinkende ringen en strasbellen, dat is tip-top. En doet er een show en zingt een aria, er breekt een glas. Maar buiten de club om wel de paria loopt uit de pas. Bravo, bravo, travestietelie. Lesbo, homo, hetero en je ziet ze komen langzaam uit de kast. Je wordt door hen zo blijven haast. De rekening gaat voorop, dat zit was nog zo veilig haast. Ze willen paraderen op stiletto's, acrobatiek. Ze heeft een klein verrassingje in petto, dat is de piek. Gedraagt zich net als bitchy filmsterren, ze is uniek. Het plaagt ook menig onervaren macho aan plein publiek. Bravo, bravo, travestietelie. Lesbo, homo, hetero en je ziet ze komen langzaam uit de kast. Je wordt door hen zo blijven haast. Een trekking gaat voorop, dat zit was nog zo weinig haast. Bravo, bravo, travestietelie. Lesbo, homo, hetero en je ziet ze komen langzaam uit de kast. Je wordt door hen zo blijven haast. Een trekking gaat voorop, dat zit was nog zo weinig haast. Bravo, bravo, travestietelie. Lesbo, homo, hetero en je ziet ze komen langzaam uit de kast. Je wordt door hen zo blijven haast. Een trekking gaat voorop, dat zit was nog zo weinig haast. Een trekking gaat voorop, dat
meisje, het was nooit zo'n fijne gast. Het is alweer 4 februari. Vanavond is sinds een eeuwigheid eindelijk de vergadering van het nieuwe bestuur van Stichting Lellebel, zeg maar het Transgendermuseum. Maar eerst nog een lied posten met de letter U. Want het alfabet van Tante Dees gaat verder en bereikt bijna zijn einde, op naar de Z. Ik had geen liedjes met de letter U. Ik had wel een liedjestekst geschreven, dat heette Uit de Kast. Dit was bedoeld voor het toneelstuk Damesweelde van de oprichter van Mariposa, Mary van den Brink. Ze had al eerder stukken geschreven die over het leven gaan van transgenders en travestieten. Zoals Hij zei, dat zij zei, dat hij zei en Bagage. Ditmaal was het verhaal van een autistische travestie, gebaseerd op een dame uit haar gastenkring. Het lied zou vertolkt worden door Bram Brandsma, maar het is er helaas nooit van gekomen. Corona strooide roet in het eten en tot op heden is dit stuk nog nooit opgevoerd. Jammer natuurlijk. Daarom heb ik gisteren als Uncle Dippy het maar zelf ingezongen. De beelden die ik gebruikt heb komen uit haar eerste toneelstuk uit 2008, dat verhaalt over een jongeman met travestiegevoelens die voordat hij met zijn meisje gaat trouwen dit vooraf aan haar wil vertellen. Je ziet de coming out met alle problemen die zich aandienen. Hier voor u speciaal Uit de Kast. En morgen of overmorgen weer een nieuwe post van de letter V. Graag liken en van commentaar voorzien. Met dank, Hans Wijtenburg, aka Uncle Dippy, aka Tante Dees. Oh, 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 het is weer zover. Ik voel me zo vrij als nooit tevoren. Oh, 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 in het geniep. Wat ik niet meer wil, niet langer meer stil. Het leven is fijn zonder angstig te zijn. Ik klim helemaal naar de top. Oh, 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 ik kruip uit mijn schulp. Het spruit als een bloem uit de knop. Hey, kijk niet zo verrast. Kijk naar mij, ik ben uit de kast. Leef niet langer in een kokon. Ik ben vrij, vlieg nu naar de zon. Ik kijk niet zo verrast. Ik ben nog altijd dezelfde gast. Waar je voetbal mee keek en biertjes mee dronk in de discotheek. Oh, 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 het kan niet meer stuk. Ik voel zo'n geluk als nooit tevoren. Oh, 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 het komt van heel diep. Bombardie geluid, ik schreeuw het uit. Het leven is fijn zonder angstig te zijn. Ik klim helemaal naar de top. Oh, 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 ik kruip uit mijn schulp. Ontspruit als een bloem uit de knop. Ik kijk niet zo verrast. Kijk naar mij, ik ben uit de kast. Leef niet langer in een kokon. Ben nu vrij, vlieg nu naar de zon. Ik kijk niet zo verrast. Ben nog altijd diezelfde gast. Waar je voetbal mee keek en biertjes mee dronk in de discotheek. Ik nam elke stap die ik nodig had. Weet nog ieder moment dat kwam op mijn pad. Ik wist al lang dat ik een beetje anders was. Een vreemde eend in de klas. Oh, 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 het is weer zover. Ik voel me zo vrij als nooit tevoren. Oh, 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 in het geniep. Wat ik niet meer wil, niet langer meer stil. Het leven is fijn zonder angstig te zijn. Ik klim helemaal naar de top. Oh, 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 ik kruip uit mijn schulp. Het spruit als een bloem uit de knop. Ik kijk niet zo verrast. Kijk naar mij, ik ben uit de kast. Leef niet langer in een kokon. Ik ben vrij, vlieg nu naar de zon. Ik kijk niet zo verrast. Ben nog altijd dezelfde gast.
waar hij voetbal mee keek en biertjes mee dronk in de discotheek. Want ik ben Lola Genie, ik ben Lola Genie, want ik ben Lola Genie. Hallo vriendjes en vriendinnetjes, of wat er zoal tussen zit. Rare hersenspinsels heb ik weer. Het is zaterdag 5 februari 2022. Ik heb zo een afspraak met Frederik om te gaan fietsen. Alleen durf ik nog niet. Samen sta je sterk. Het is vandaag tijd voor de letter V van vriendschap. Een van mijn vriendjes is Koos van den Berg, aka Coco Coquet. Koos heeft mij flink op weg geholpen om mijn boek Zo de Julelebel na te kijken op fouten, redigeren zogezegd. Het is de derde persoon die ernaar heeft gekeken. Ilko en Annette gingen hem voor. Nou maar hopen dat het voor de uitgever goed genoeg bevonden wordt om het te publiceren. Dat wordt tijd, want ik ben er al in 2017 mee begonnen. Afijn, in het volgende filmpje ziet u Coco en Desiree samen op het Mini Ukkie Pukkie Kleine Lellebel podiumpje het lied Vriendinnen voor het leven zingen. Ik hoop dat u ervan geniet. Oude tijden herleven, zou ik maar zeggen. Graag liken en becommentariseeren. Weet niet of dit wel een goed werkwoord is. En morgen of overmorgen gaan we weer verder met de W. Spannend. Toedeloeiluidjes. Het was een jaar of 8 geleden, ja zo lang, zag ik jou bij de kokker staan. Je keek mij even aan. Je zag het zo, die vrouw echt veel geleden. Bij uw bakker kocht ik meteen een slagroomsoes en een suikerbrood en 2 poppels. Ik zei, mevrouw, ik heb deze ding. Ik doe misschien een hapje mee. Nou, dat vind ik een heel goed idee, maar dan niet met 1 hapje, maar dan wil ik er wel 2. Ja, dat is wel veel type. Zo ben ik vriendinnen voor het leven. Jij voelt een slang en ik voel ik. Vriendinnen voor het leven. Vriendinnen tot de laatste blik. Zoek ik met jou als eeuwigheid, maar het duurt voor maar even. Ondanks alles komt vriendinnen voor het leven. Het was het jaar of 15 geleden. Zo lang geleden. Dan weet je bij de Lellebel. Jij doet hier open van Chanel. Dat was deze keer, dat was Chanel. Je ziet het zo, die vrouw, die weet zich niet leven. Deze bar en is op dieet. Een avondje uit is altijd goed besteed. In iedere Flexenstraat is het gezellig. Kijk maar, het wordt weer aan. En zo geen bedrijf. Vriendinnen voor het leven. Jij iets te dik en jij iets te slank. Vriendinnen voor het leven. Vriendinnen geven veel dank. Ondanks alles zijn vriendinnen voor het leven. Een aan lage wal geraakte balletdanseres. Ze zit op een bankje naast de hoofdpersoon Gerrit, die gespeeld wordt door Sjoerd Knops. Een aangrijpend lied over haar positie, waarin ze mededogen zoekt. Uit de musical Lellebel, die op de planken werd gezet in verband met het 20-jarig jubileum in 2017. Dat was het voor deze keer. Tot morgen of overmorgen en blijf liken en posten. Dan gaan we door. Wie is begaan met mijn lot?
Wat als ik niet meer verder kan? Wat is de vrijheid me nog waard? Ik ben verstrikt in een web geraakt. Wie is begaan met mijn lot? Voel ik me nog steeds een man? Ik lijk totaal van de kaart, bijna verstikt, ademloos afgeraakt. Maar waar vind ik die steun aan? Wie wil mijn toeverlaten nu zijn? Hier voor een huilende vrouw, vol verdriet, haat en pijn. Daar zijn vrienden immers voor, al was het dan mijn eigen schuld, dat ik mijn vechtlust soms verloor. Heb met mij nog wat geduld, wie is begaan met mijn lot? Wat als ik niet meer verder kan? Wat is de vrijheid me nog waard? Ik ben verstikt in een web geraakt. Blijf me trouw tot ik mijn vriend het licht aan het eind van een tunnel zie. En ik daarna mezelf hervind en dan weer van mezelf geniet. Ik werk weer aan een toekomstvisie. Ik was eerst man, nu ben ik vrouw. Maar was dat niet een illusie? Vrouw van formaat. Ben jij een vrouw van formaat? Word dan een vrouw van formaat. Wie is begaan met mijn lot? Al was ik vroeger dan een man. Lage stem, flink behaard. Door de maatschappij afgemaakt. Wie is begaan met mijn lot? Wie biedt zich aan? Wie zal er zijn? Met je ogen, met je stem, met je handen, met je raad. Bewijs je vriendschap met een daad. Al jaren geen seks. Het is tijd voor de letter X van seks. Vandaag, maandag de 7e, is het Xantippe die me laat denken over een lied. Liefst met een xylofoon in de begeleiding en Xander de Bezunier als zanger. Tja, onhaalbaar. Dan maar weer zelf een lied verzonnen voor de letter X. Ik kon er niks beter van maken dan maar over die partydrug, ecstasy. Wat doet het met je? Hoe sloopt het je? Ik weet het niet, want ik heb het nog nooit geprobeerd. And that is the truth. Maar je hoort wel eens wat. Dus toch maar wat op de gevoelige plaat gezet. Enjoy. Peace man or woman. And happiness. And go with the flow Joe. Morgen of overmorgen gaan we verder. Eerst mijn roes uitslapen met de letter I.
val ik om. Wil met me niksen, niet fixen, niet niksen, dat is stom. Ik wil ecstasy, meer ecstasy, veel meer energie, dan kan ik doorgaan. Ik wil ecstasy, meer ecstasy, veel meer energie, elke pil voortaan. Veel meer energie, dan kan ik doorgaan. Ik wil ecstasy, meer ecstasy, veel meer energie. Nou, je een beeld voor staan, ook Samira. Ook Sante. Ook Savian. Of seksen, niet relaxen, dan val ik om. Wil met me niksen, weer fixen, niet niksen, dat is stom. Wil meer ecstasy, veel meer energie, dan kan ik doorgaan. Ik wil ecstasy, veel meer energie, elk uur een pil voortaan. I'm in ecstasy. I'm in ecstasy. Ecstasy, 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 ecstasy. Ik val om. Dinsdag 8 februari. Net thuis van dagbesteding. Leesclubje waarin ik delen van mijn sprookje Vlammende Liefde aan het voorlezen ben. En 's middags een korte cursus over Vincent van Gogh. Het is tijd voor de volgende letter van het Taltodees alfabet, de letter Y. En dat kan maar één ding betekenen: het lied Ivo's Alive uit musical Lellebel uit 2017. Gezongen door Bram Brandsma, die de rol vertolkt van Ivo, aka Yvette. En morgen of overmorgen de allerlaatste letter van het alfabet. Als jullie meer willen, u vraagt en wij draaien. Amsterdam, die grote stad, wordt zoetjes aan een klote stad. Alleen maar goed om snel weer te verlaten, ja ja. En niemand die de weg nog kent, tenzij je een helderziende bent. Een stad vol kuilen, kieren, scheuren, gaten. Dat zegt mijn neefje uit Sneek, die van de week 1 weekend hier is. Maar ik zeg hem dat er toch voor mij nog steeds genoeg plezier is. Ivo's Alive, where we living in Mokum. Eén grote puinhoop, één grote klerenkate. Langzamerhand beter bekend als opengebroken. Niks aan de hand wanneer je de weg maar weet. Amsterdam, die strenge stad, wordt zoetjes aan een enge stad. Vol hoerenpotten en transseksuelen. En als je in het centrum bent, op elke hoek een nichtentent, dan kun je toch je kind niet laten spelen. Dat zegt mijn oom uit de Bril, ja die zelf homofiel. Heel onbevangen, en toch komt hij hier elke maand een weekend lang de beest uithangen. Ivo's Alive, where we living in Mokum. Eén grote puinhoop, één grote klerenkate. Ja, langzamerhand beter bekend als opengebroken. Niks aan de hand wanneer je de weg maar weet.
Amsterdam, die beste stad, wordt langzaam een verpeste stad. Een auto, kerkhof, stinkend naar benzine. Maar ieder jaar staat toch weer vrij de nieuwste snufjes in de rij, omdat ze daar nog altijd aan verdienen. Maar zelfs al staat hier het blik 2 rijen dik op alle stoepen, ik maak krassen op de lap en blijf ondertussen vrolijk roepen. Ivo's alive, where we living in Mokum. Eén grote pijn op één grote kleerkeet. Ja, langzamerhand beter bekend als opengebroken. Niks aan de hand wanneer je de weg maar weet. La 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 la. La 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 la. Het is woensdag 9 februari 2022. Het huis wordt lekker schoongemaakt door de thuiszorg. En ik ga zo naar de dagbesteding in de Oude Rij. Waarschijnlijk gaan we sjoelen. Frans, die daar tekenles geeft, heeft hopelijk weer een paar tekeningen voor mijn boek Sodiu Lellebel klaar. Ben benieuwd. Het is de beurt aan de laatste letter van Tante D's alfabet, de Z. Die eer komt toe aan Cordy Broccoli, het alter ego van Laurens Joustra. Hij bestierde jarenlang de Arabische avonden in Lellebel als DJ. Hij was ook zeer gelovig en hielp als acoliet in de Agneskerk, waar er nog altijd in het Latijn de mis werd gedaan. Zondags was het 's morgens het kazuifel aangetrokken en 's avonds de jurk in de lel. Zij zong als Cordy veel liederen in diverse talen, zoals Clavelitos, Viva la Papa Pomodoro en Ik wil keine chocolade. Veel cabaretsongs zoals Lief zijn voor mama uit Chicago. Maar ook zijn voorliefde voor Arabische mannen stak hij niet onder stoelen of banken. Blijf op me wachten, Mohammed en Leuke Marokkaan stonden ook op haar programma. Er was een vaste ploeg fans uit Volendam nota bene die elke zondag kwamen om van Cordy Broccoli te genieten. Laurens leed aan longkanker en is daar ook aan bezweken. Toen hij al ziek was, hebben we in de Lellebel een hommage aan Cordy Broccoli middag georganiseerd. Hij zei later dat dat als een warme mantel voelde. Het lied dat ik hier publiceer gaat over een actrice die Laurens bewonderde, Zaza Gabor. Genieten jullie er maar van. Zittend aan de volle bar, hun blikken kruisten elkaar. Vroeg hij, wie is die dame met dat wufte haar? Naast hem zat een man met niet zijn eigen vrouw aan zijn zij. Die zaten te vertellen met wat medelij. Jongeman, vergeet het maar, met zo'n madame ben je niet klaar. Zaza, zij is een dame, voor haar is elke man van Mars of Marsepijn. Zij is een vakbekwame, want elke vent moet in haar web te strikken zijn. Zaza is een serieuze en alle kerels zijn meteen al gecharmeerd. Zaza, zij vindt het reuze, maakt snel haar keuze, de rijkste heer. Maar de jonge man die had zijn les nog lang niet geleerd. Hij had zich aan een dame ook nog nooit bezeerd. Ik hou van jou, sprak zij al gauw, omvloers bewoog ze haar stem. Ze had totaal geen gêne en ze kuste hem. Na 7 piccolo's ving zij hem in haar trucendoos. Zaza, zij is een dame, voor haar is elke man van Mars of Marsepijn. Zij is een vakbekwame en elke vent moet in haar web te strikken zijn. Zaza is een serieuze en alle kerels zijn meteen al gecharmeerd. Zaza, zij vindt het reuze, maakt snel haar keuze, de rijkste heer.
Maar Amor schiet zijn pijlen af, hij waarschuwt niemand vooraf. En Zaza werd getroffen in haar harde hart. Toen de jonge man verdween, hij liet haar zomaar alleen. Ging zij uit pure wanhoop naar het klooster heen. Daar heeft ze soms wat spijt van het saaie leven dat ze leidt. Zaza, zij was een dame. Voor haar was elke man van Mars of Marsepijn. Wat wij van haar vernamen, is dat ze voor geen enkele man te zien zal zijn. Zaza is een serieuze, slechts van één man is zij alleen nog gecharmeerd. Zaza is religieuze, heeft maar één keuze, alleen de Heer.